Nou, ik ga eens alle punten verwerken kunnen, dus dat is wel heel mooi. Ik ga de komkommer erin, paprika. Jeske slikt het heel omrollen, dat ze net gelukkig van leuk. Wat doe je hem alle, ja? Wat hien je hem alle, ja? Ja, dank je. Krijg je ook? Een nee. En nijvlag. Nee, vlog. En we hier juist de school zet mijn mooi kleurplaat erin. En er zit wat. Nou, net ja, ik wat in, maar ik wat onder. Ja. Zeg eens even. Oh, dat is wel leuk zaken. Zeg eens even, jongen. Wie is met die vriel dan? Scheel dan, shit, ik maar even. Wat gaat zaken even? Dit is koolkop, ik denk. Oh, wat maar net. Zal ik dit maar even door de kant pakken? Een boek. Ja? Pasjes, pak die nog. Ja, dank. Oeh, dit is leuk. Ja, Marilda. Een boekje, een soepboek. Oh, dit is leuk. 1000 woorden. Oh, leuk hé. Maar al je Frieske wutjes erbij hé. Ja. Leuk, leuk. Ik heb wel even lezen van. En wat hast je? En een boek. Echt een boek. De Gorgels. Dat is echt een Fries boek. Met mijn zin. De Gorgels. Midden in de nacht wordt Melle wekker. Er zit een vreemd wezentje op een ronde van zijn bed. Het lijkt het wel een baltje wol, maar jermkes en skonkjes en 2 hierige puntige eeren. Maar als Melle het licht doet, is het wezentje voort. Als er op squallen over vertelt, leidt je ze hem alle keer uit. Zelfs hij, die biologisch, zei dat het onzin is, dat zulke wezentjes net bestaan. Maar Melle weet het zeker wat hij schoen had. Oeh, dat lijkt wel grappig, hè? Oh, wat gebeurt hier? Oh. Dat heeft niet in de vensterbank staan. Zet mij op de oorlog, levenskat. Zet me op de oorlog. Zie je dat? Papier. Papier, hier. En waar zit dus Jeske? Wat vallen, joh. Ja. Jeske, wat doe je daar? Het is haast in eerdenuur. Nou ja, we hadden dus coole boeken gekregen. Kunnen we mooi lezen. Een heel mooi cadeautjeszaken. Zaken dit voor te slag. Ik zal in ballen smarren. Dan kun je de jeugd aan de squallen en naar de opvang. Oeh, al je eerzaken? Hier is geleid, hé. Die trampoline dan. Trampoline is ook onder is. Denk erop, zeg je stappen. Kom op het zwarte. Ja. Het is geleid, jongens. Daarom moesten de man nek te strijden vannacht, hè? Ja. Ik snap het nou wel. En gelukkig gaat hij dus auto wel even ontzetten, hè? Als we in de ruten bevezen. Is er de hek hier? Je maakt over hier. Lijkt je wat soort hageltjes, hè? Ja. Check, hier is op de auto, zaken. Oeh. Check dit. Kot? Nee. Zo. Ben je voort? Handen vrij? Yes. Ik ga van al je to-do dingen. Dus dat iedere laatste week echt wat bij blur. Dus ik ga echt deze morgen echt even inplannen voor nou ja, to-do dingetjes. Ik moest nog even het spul naar de boekhouder sturen. Oh, daar gaan we. Ik maak nog even het verse over fruit. Even hier en daar wat onpassen in die maatje in zo'n vregen. Dus dat ging ik nog even doen. Ik mag nog even dingen inpakken van 4 oktober. Nou ja, en dan is de morgen denk ik wel om. En van een beetje zakenboer en water, dus maar een zin hoe en wat dat die voor die watje of en Ilde mag sowieso om jou betwaan erop helpen. Dus echt even een plan, ga eens even klusjesochtend. Hey, ren je met mij? Via het net te abonneren en een blauwtoek omheen te gaan. En abonneren kost heel niks mee. Is vergees. Ik zit er klaar voor. Ja, ik hier het verskel fruitskreun en ook weer de vraag
nou ja, echt van qua zoen, dus als er eventueel nog wat snackgroenten in het versje verwerken kon. Nou ja, dat is net zo uit bij stilstaan, maar dat is natuurlijk zaken krijgt ook wel paprika of komkommer of nou ja, zo'n soorten dingen, mijn tomaatjes. Dus ik zal zien dat ik, nou ja, sinds mij het riemjen en mij het aantal stukjes, het aantal wutjes in een zin is maar. Het moet wel kloppen op een melodie. Dus dat is net zo makkelijk als het lijkt. Maar ik zal zien dat ik er wat in verwerkje kan. Ik zal eerst even een opzichtje wat ze ook alweer nou, als tips of ideeën joeg. Dus dat zie ik even op, let ik je hem even weten. Ik ga het mailtje erbij pakt. Even stiert bij van, er staan fruitsoorten, bijvoorbeeld ananas, kiwi in de tekst die niet lokaal of in Nederland worden gedeeld. Dit zijn de duurdere fruitsoorten. Nou ja, dus maar we even zien ook daar iets mee kan. En het zou mooi wezen om fruit te benemen die lokaal teelt wordt of in de natuur, die is in de natuur vind ik is. Ben ik zeker van. Dus bijvoorbeeld twambaai of zo wat. Zou er ook snackgroenten genoemd kunnen worden, zoals komkommer, tomaat of paprika. Heel gezond en eigenlijk nog beter dan fruit. Dus dat is eigenlijk exact. Dus ik zal zien hoe ver ik kom. Nou, ik ga eens alle punten verwerken kennen. Dus dat is wel heel mooi. Ik ga het komkommer erin, paprika, twambaai. Wat is die in iets was nou, bij die zelf uit de natuurhellik is. Het kost niks en dat ben twambaai. Dus die heb ik erin. Tomaat, het witje grienta, dus niet alleen nog fruit, maar echt de grienta. Dus ik ben tevreden. Ik zal hem opsturen en even jaren als ze nog punten hebben, als ze zo tevreden zijn. Dus ik denk dat het zou ook in. Ik ken het refreintje even jongen, die is nou dus een beetje onpast. Een paar appel, mandarijn, komkommer als banaan. Een bij perzik en meloen, een paprika als citroen. Ik ben ik, vlucht op iets bij, alle dagen op een nij. Elke tijd was ik een fruit, daar wil ik topfit bij. Het liefste heb ik, denk ik, zwiet, een heerlijke van wij. Dan begint mijn dijven blied, doe er wat yoghurt bij. Maar zoer ben ik op een citroen als ook zo wat. Vol vitamines, wist u dat, en tomaten, lekker is dat. Oké, dat is klaar. Dan ging ik nog even wat boekhoudelijke dingen doen. Bondjes. Dus het minst leuke, maar die had er echt bij. Dus ik ga even in de bon. Hoppa. Nou, en toen wie het hier nou weer tijd om dit liedse wiefkop te halen. Hoi. Ik ga de belangrijkste ding doen. Ik wil eigenlijk nog even, ik ga hier nog wat dozen staan. Die moeten nog in kriespapier. Die broeken we voor in de kriesclip als decoratie. Dus dat ging ik nog even doen. Hilde wordt het nog even mooi, dus dat moet kennen. Gaat het echt heel mooi omheen, joh. Zie ik je nog steeds... Ah, Jeska. Jeska, nee. Nee, boef. Nee, hoeft net. Zo, kom je maar op. Die is voor die, joh. Eerder zien hij een plakje, no? Ja, dus ik zet die dozen inpakken. Zo. Dozen dicht. Kijk eens inpakt. Hallo. Jeske slik het heel omhollen, werd ze net gelukkig van leuk. Wat doe je hem alle, ja? Wat hien je hem alle, ja? Ja, dank je. Krijg je ook? Ja, maar om hem. Dank je. Heel leer, boefjes. Nou, zaken gaat te bootje. Hij gaat naar Rolf Jan dit hoor. Dus, nou ja, altijd goed. Drop hier. Dan gaan we weer op naar huis. Nou ja, Ildo met haar dan nog even een koers gedaan. Dus nou, kijk, misschien nog krijgt even wat dingetjes op mijn listje stingen ik nog te waan. Komt net heel gek uit. Maar nou, op zich, die twee jongens hebben nooit een les van. Die kunnen samen mooi boordje. En met eigenlijk altijd boeten. Dus dat is wel heerlijk. Maar nou, best genoeg. Hey, doei. Is dit het? Daar gaat er. Mini-mandjes. Ah, jongen, nog meer jeugd. En begin op naar huis. Nou, ik ga zaken weer ophellen bij Rolf Jan. Boeken.
boek. Ja, we wonen toch nog even... Toerenwudden. Ja, dit boek hoe schrijf je in, hè? Wat staat hierop? Duizendwudden. Dat binnen pruttige zaken. Nee, dat Je net. kost net al je lezen, denk ik. Dus je maar, hoeveel? Meer dan 50 bladzijden, 54 bladzijden. Nog meer. Zeg eens hoeveel bladzijden zit er echt in, tot het eind. Dit telt net. 54. Oh ja, 54. 54. Zullen we met het begin beginnen? Dat is het handigst, hè? Die Dat is even shit. vorige keer, ze kreeg van Ja. gewoon, wie kijk in dit boek, jongen. Wacht, die stiert ik wat. Waar zit het einepietje? In alle grote platen zit een einepietje verscholen. Zoest u dat pietje fine kennen? Ja. In elke plaat zit hij dus echt verstoppen. Zullen we eraan een shit? Maar wat pietjes zie je? Ik heb met 4 beginnen. Ine Hoers. Zullen we eerst het einepietje De zien? wie hebben we net. Dit is net de eerste. Net de eerste, ja toch? Ja, was kat. Ja, dat is de eerste. Help je dan? Dat is de eerste. Ga het hulp Jelke? Oh ja, weet ik net. Of van de regen in de druk? En zijn piek. Het einepietje zie je er eerst op. Water was Ja, eerst. Zaken had er was eerst. Oké. Het bad. Makkelijk. Ja, wat zit hier? Lezers. Zie jij. Nee, Sje. Schippe. Schipper. Nou, wij zouden het schipper bilezen. Waar moest die wasje? Nee. Zit nog bij die vingertjes. Ja! A few moments later. En dan is het laatste het bed. Ja, deze. Ja? Nou, mooi. Leuk boekje. Daar hoor ik er nog een. Ja, heel vol leven. En zie je nog, wat is dit hier? De keuken. De hier krijg ik nog hoor. Waar is de keuken? Nog even. Lees of die Sanne heeft. Deze, ik dingen. Ik weer deze. Dus ik vind het er wel een heel leuk boek van. Nee, ik voel deze lastig. Want zie deze, wat is Het die? lichtknopje staat er heen. Nou jongens, we gaan weer een prachtige dag horen. Zaak het mooi te badje was naar Roelof Jan. Ik leeuw dat we nog even verder lezen. Hartstikke leuk boek, toezenden. Ik zou zeggen. Voel je nou een leuk vlog? Abonneer je en zet een blauw comment. En via net de chill op te downloaden van die tablet als telefoon. Juist. En dat abonneren is vergeet mensen. Abonneer je. Hey, tot de naaien. Cheers vlog! Hey, Hey, oh.